Ga je mee? Kom maar. Nou, kom maar. Goed zo, braaf. Oh, kom maar. Nee. Aan deze kant. Kom. Nee. Goed zo. Ah, joh, doe dan. Doe toch niet zo raar, Pam. Kom maar. Kom maar. Kom maar, jochie. Braaf. Kom op. Hey. Goed zo. Nou, dit valtje liet ik even uit, omdat hij niet officieel nog naar boeten kan. Omdat hij een beetje ziek is, want hij heeft diarree. Och. En dan moet je er alleen nog even stappen boeten, even in de zin, goede vitamine oppakken. En als hij wat ouder is, natuurlijk heeft hij geregeld te boeten. Als het ware taal is. Even de beentjes strekken. Wat ik hier heb, dat is het opvang van valsjes zonder min. En de mensen die geen tijd hebben, zoals boeren en zakenlui, die hebben geen tijd om daar dag en nacht voor te zorgen. Maar elk valt zit toch een mem of ken? Nee, elke mem die blijft net in het leven. En dat is het punt. Maar is er nou een soort werk om die beesten... 12 keer per dag verzorgen. Dus elke 2 uur van de dag, 24 uur per dag eigenlijk. Dus 12 keer per dag ben ik met hun bezig. Eten Jan, Bix Jan, Heer Jan. Nou ja, uitmesten, alles komt erbij. Maar wanneer sliep je dan? Tussen de bedrijf en de rok krijg ik een hazen. Als ik 12 uur voor die, ging ik tot 12 uur op bed. Maar daar sliep ik misschien een uur van. Ja, tot 10 uur maar. Dus elke keer een trijketief tot een uur sliepen. Nou, en dan ben ik wel fit. Maar dan ben je toch compleet ontspannen van? Nee hoor, je moet rustig blijven. Niet doen, niet bijten. Kijk, het is donker, dus gadverdarre. Je moet het te vreten, viespeuk. Hé, joh, ik ben ook braaf. Nou, pas op hè. Zo. Maar Tjinne Hinders praat jou Nederlands. Ja, ik weet net, ja, ze komen uit Holland. Hè? Ja, ik ben Hollandse Hinders. Ik kom uit Haaksbergen en Winterswijk. Nee, ik dacht even dat het net logisch is, maar nee. Ja, nou ja, maar ja, die wordt dan steeds te schelen strak. Die man die weet net wat ze zeggen. Dan zeggen ze, wat zei hij nou eigenlijk, de baas? Nee, dat hij maar krijgt goed uitkomt, je. Ach, ik weet niet wat het is. Zijn Fries en geen Fries praten. Jongens en Famke. Ja, kom maar eens zo aan, ja? Hey. Maar wat vind je zo mooi, jongens, dit? Ja, dat weet ik niet. Ik vind dat prachtig. Ik heb altijd mooi vond. Ik ben gek van hinders. Ik heb er een tik van, een echte tik. Dit is nog een echte tik. Dat zeggen ze toch? Hinderse mensen hebben een tik. Nou, dat heb ik. Maar dan maar dit. Want dit vond ik schande dat al je dat samen deed.